Welkom in Bolsward. Welkom op Sportpark Het Oortje. Welkom ik bij de kwartste taspraak van een vastzitter eer. 1 minuut 48 om correct te wijzen, maar als belangrijkste watskip. En Martin de Jong even een leuk feestje van Martin Allen, hè? Hey, gefeliciteerd. Met applaus. Goeiedag. De omroep weer. Is dit TV Bolsward of? Oké. Welkom ik bij de felicitatieronde van de koning, Thomas van Zuiden. Mooi jongen, ik ben trots op je. Hey, gefeliciteerd! Wat een koning! Hey, grote broer. Hey vriend. Hey jongen, godverdomme. Welkom ik bij Thomas van Zuiden, de musical. We beginnen met de klassieker. Vanzelfs het altijd fraaie. Kampioenen kan ik net ontbreken. Echte kampioen wordt Tassong My Queen. Het kwalitatief heegsteende You'll Never Walk Alone. Het Fries volkslied dan, maar een echte Gautemer zingt dat natuurlijk niet met. Al hand op de rug, hè? En tja, wat maak je daar nou al je van sissen verder? Klopt ja, dus ja, wat moet ik verder hoe zeggen? Het moet nog even helemaal doordrinken zo. Doordringen zo, maar Ja. dat komt nou pas ja, dus ja, schitterend. Neem er nog maar in je Thomas.